Raymond tegen Milan? Ja? Oké, klaar staan. 3, 2, 1, start. Kom maar. Draait wel. Wat ben je hier aan het doen? Nou, we zijn een straatvoetbalcompetitie onthouden. En daar hast het betocht? Ja, ik heb het betocht. Nou, ik wou vroeger eigenlijk dat ik dit zelf weer goed doe, maar dat wie er net. En nou, ik wil graag voor deze jongeren ben graag doen. Ik vind het zelf ook heel leuk om erbij te staan en te skyten en alles. En te organiseren. Man, hoe gaat het? Slecht. Ja, in het voetbal heb ik. Ja, alles verlengd. Ja. En jij bent een broers? Ja, wij zijn broers. Ja. Hoe leuk is dit? Vertel eens. Wel leuk. Ja. Nou, ik kom hier van het 12e keer als je wel het vaker kwam. Dus ja, ik vind het wel leuk. En hoe werkt het? Nou, ze spelen gewoon potjes van 7 minuten, 2 Dat klassement hebben we 10 weken aan de gang. Elk potje dat is winst krijgt 1 punt. En ik maak voor de jongens hebben een groepsapp. Dan maak ik opdrachten. En daar maak ik punten voor Chinny. 3 punten voor Paul. Wacht, minimaal 1 meter van de muur. Maximaal 1 keer raken. Rechts, links, om en om, 30 keer even doen. 1, 2, 3, 4. En dan ga je ook nog een appgroep. Vertel daar eens over. En dan zou je trucjes doen en freestyle en zo. Freestyle trucjes. En pakst du daar ook wel eens wat punten mooi? Jawel, ik doe haast elke week de challenges wel. En wat wie nou zo'n leuke challenge? De 3 punten is altijd wel leuk. Die is altijd wel lastig, maar... Wist er nog hier nu te hollen? Ja, of zo akker 3 doen zo. Had ik nou even een balregelje. Kist er dan wat zien litten? Ja, kind. Nou, dan maken we daar even een grap van. Ik zie dat er zit hier op een bal daar in het midden. Daniel! Daniel! Hey Daniel! Ja, in de bal. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. En hoe gaat het tot nou daar? Wel goed. Ik sta in haast eerste. Ik sta nog eerste. Dus ik heb grote kans op een prijs. En stierst alleen een boppen aan of de keren mooi maat? Nee, alleen nog. En er is een yieldprijs te winnen. Hoeveel yield hebben we het dan over? €80 of zo, €100. Ah, dat ben een leuke boes in. Ja, jou trekt een beetje een volle sponsor te hebben. Maar als het nou als een dien is, hoort het dan mee op of? Nee, want we hebben 2 seizoenen aan, dus ik ging gewoon altijd terug. Gewoon als zij het leuk vinden, ging gewoon terug en actief het. Kom maar! Stoppen!